Wij zijn in 2004 begonnen met een lieds groepje. Dat was eigenlijk een vrij bond gezelschap, maar meestal met al je verschillende kleren aan. Ja, al je hier zijn eigen uniform, zeg maar. En dan kwam de vraag, heb je een gelijkersuniform voor evenementen en zo. En toen ben we eigenlijk om ons heen gezongen en toen kwam iemand met het idee van, waar had je in de Tweede Wereldoorlog de Cape Breton Highlanders zitten. Dat is een Canadees regiment. En die hier hun eigen doedelzakspelers. Nou ben je hem aan het repeteren, maar de mist wel een belangrijk onderdeel van het instrument. Ja, daar kun je zonder net op mij net goed mee repeteren. Dat is vissen te lood. Daarom hebben we deze. Dat is onze oefenfluit, zeg maar. En daar oefenen we de nummers op. Want hoe lood ben je hem gewoon bij? Hoe ben wij? Hoe lood ben je hem gewoon bij? Nou, lood genoeg, zei ik al. Nee, normaal hebben we 107 decibel. Dan kun je gewoon net meer verstaan. Waarom ben je hem nou nog met 12 verschillende groepen aan het repeteren? Dat wij een hele hoge score hadden, wat zij hadden. De muziek van ons, die is, ja, wij doen de drums. Wij zijn de muziek, de melodie. En wij moeten echt op elkaar spelen. En wij rijden wel eens in de war van hen. En klopt het dat je hem er al wel wat leden bij hebt, Wolle? Wij willen er graag wat leden bij hebben. We willen wel een beetje meer, we zullen wel 2 keer zoveel leden. Het is natuurlijk hartstikke mooi dat je maar een paar meisjes kan sturen, maar als het een grotere groep is, dan jouwt het wel een betere sound. Een voller lood en dan kun je wat meer deel zetten. Nou zorg ik dat Joost er nou en dan even een liedse pauze neemt. Waarom is dat? Ja, ik heb in april heb ik corona gehad. En dat jouwt mijn prottenles met het spelen. Dus ik speel net constant mee, nog. Ik denk dat dit zo'n april de tweede oefenjoen is dat ik mee spelen weer. Ja. Want hoe gaat het nou met jou? Nou, veel beter. Ja, het gaat heel langzaam vooruit, maar ik ben nog lang net daar waar ik wezen wil. Nee. En hoe vervelend is het dat je je pasje net uitvieren kan? Heel vervelend. Ja, het baant jongen. Dat is net mij spelen kist op straat of wat dan ik. Dus ik kan misschien 4 of 10 minuten kan staan en dan houdt het op. Dan mag ik weer zitten of ik mag lezen. Prince Charles, welcome to Le Havre. All right. Quick, march. Wanneer hoop je weer volop Maidwand te kunnen? Ja, nou ja, ik beziek je af en toe wel even wat te spelen, maar een optreden van een paar uur, dat lukt me nog net. Dus dat kan best nog wel eens een hele uur worden. Dat ga ik totaal geen doel horen. Nee. Dus maar krijgt hoe het zich al hier ontwikkelt. Ja, of net ontwikkeld. Had het net ontwikkeld, dan houdt het tenminste een keer op. Ja. Nou, daar wil je nou net ontdenken. Nee. Ik wil zo snel mogelijk weer aan de bak. Maar dat maakt in stapjes. Maar heel gedoseerd. Ja.